We willen als provincie even wat brengen voor iets lekkers bij de koffie. Ja. Omdat hij zomaar zo overlast heeft gehad van de werkzaamheden. Doch smoaas betiert te doorriepen, stiet Afine Fokkers voor de deur. De deputaire was te morgen bij onwenners van het kruispunt bij Katterbradel, met een goed makkelijke voor de oerlijst door de werkzaamers van het Aroeniel hier. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Ik ben voorzitter, ik ben Afine Fokkens van de provincie Friesland. Ja? En wilde u graag even wat brengen voor bij de koffie, wat lekkers. Oh, Omdat u zoveel last heeft gehad van de werkzaamheden Ja? hier. En dachten nou, even daar als groepmaker, zullen we maar zeggen. ja. Dat het maar mag smaken. Goedemorgen. Ik kwam nog even een aardigheidje brengen van de oerlijst van het kruispunt uit namen van de provincie. Dan ga je wat lekkers voor bij de koffie aan. Ben je iets tevreden met hoe het uiteindelijk worden is? Mooi hè? Ja? Ja, dat is wel mooi. Nou, mooi. Dan ken er nou in elk geval weer del. Dat scheelt alweer een soort, denk ik. Ja, poeh. Ja. Oké. Nou, geniet ervan. Oké, doeg. Is het een beetje, ja, is het goed gegaan tijdens de werkzaamheden? Oh, gelukkig. Hoi. Ik kwam even een aardigheidje brengen uit namen van de provincie van de oerlijst van de werkzaamheden van Kattenbra. Van Kattenbra. Dus, nou, wat lekkers voor bij de koffie. Oké, dank u wel. Nou, geniet ervan. Dag. Oké.